Cello Sjoerd en Sander van Helvoort binnen beide gek op de baartergamen. Ze wonen ze er kweken. Ze begonnen met 3 baartergamen achter in de kooiwinkel in mijn naam. Maar, zoals dat mijn hobby's gaat, roen het al gauw uit de hand. Nu kweken ze met 15 baartergamen. Het zijn eigenlijk een beetje, qua uiterlijk, een beetje prehistorische dieren. Daarbij natuurlijk het feit dat ze lekker rustig en tam zijn. Ze zijn dus goed hanteerbaar. Ja, en wat onze dieren zo, wat wij dan vinden speciaal maakt, is dus de verschillende kleuren en ja, de genetisch bepaalde, ja, noem maar even afwijkingen, wat ze dus bijzonder maakt. Al gauw kwamen ze erachter dat er een soort misgeeft bij mensen die de reptielen tussen houden. Ze binnen min te spreken over de gewone beestenwinkels. De misstanden nemen helaas hand over hand toe. Er is onderzoek geweest, er worden dus meer baartergamen in Nederland verkocht dan cavia's. En op zich is dat allemaal prima, is het hartstikke leuk, maar mensen verdiepen er een beetje in, zou ik zeggen. Het is heel makkelijk als je de basis maar goed hebt. Wij hebben er ook geen universitaire opleiding voor gehad, maar de misstanden, helaas, een stukje gebrek aan voorlichting en met name dus het voor de winkelier de snelle handel. Klein bakje beestjes erin en wegwezen, geld in de kassa. Ja, dat is zo jammer, dat hoeft niet. Zelfs verkeerpje ze haar nijkweek ek, maar net elke nier krijgt er Samarie mooi. Dat gebeurt wel vaak, dan zien we moeder met kind. En dan staat het kind erbij, wil ik hebben, wil ik hebben. En dan gaan meestal mensen ervan uit dat we ze in een bakje doen, lampje erbij en ze direct verkopen. Zo werkt het niet. Ik geef meestal ons forum door, Terra City. En de site. Gaan ze meestal eerst naar huis, gaan ze even lezen, informatie inwinnen. En vaak komen ze ook weer terug. En dan mogen ze een beetje mee hebben. Verkeerde verlichting en verkeerd eten kan 4 keer gevolgen hebben. Er zijn dus mensen die dus een bakje hebben waar ze een gloeilampje in draaien, dan is het wel goed. Ja, dat is dus niet goed. En na 3-4 maanden hebben die dieren dus serieuze gezondheidsproblemen. Krijgen ze kromme pootjes, een kromme rug, een vervormde staart. Allemaal eigenlijk door een kalkgebrek. Omdat mensen het gewoon niet weten. Mensen die problemen hebben met haar baardergamen kunnen op een website en het forum te lonen met haar vragen. Zo hoop je ze het beste leed zo vol mogelijk te behinden. Intussen staan er al 54.000 berichten op het forum. Zo helpen ze een soort beesten. Ik probeer ook altijd iedereen dezelfde dag nog antwoord te geven. Want ik vind dan weer, het is niet commercieel, het is puur in het belang van de dieren. En ik ben eigenlijk mijn grootste beloning eigenlijk is als mensen 2-3 weken later je mailtje sturen van joh, ik heb het zo en zo gedaan, het is een stuk beter en het gaat een stuk beter met het dier. En daar is het ons ook voornamelijk om te doen.